De Uithof Den Haag besteedt veel aandacht aan bewegen en probeert rond de zomervakantie kinderen van alle basisscholen in de regio te stimuleren om meer te bewegen en gezonder te leven. Nou, goedemorgen allemaal. Goedemorgen. En de zomervakantie, waarin kinderen veel tijd hebben, is altijd een reden om sport- en spelactiviteiten onder kinderen nog eens extra te stimuleren. Het is heel belangrijk dat we veel sporten, want we zitten natuurlijk heel erg veel achter onze telefoons, achter onze laptops. Dus wij vinden het van de Uithof heel belangrijk dat jullie bewegen. Dan gaan we even allemaal staan, dan gaan we een oefening doen. Wij vinden sport en spel heel belangrijk, een combinatie van sport en spel. Beweegt is heel belangrijk om gezond te blijven. Lekker fit te blijven en lekker in je vel te zitten. Bij de Uithof kan je skiën, kan je karten, kan je schaatsen, kan je snowboarden. Er zijn freestylers in de sneeuw, dus die doen echt trucjes. En ik vind het heel erg leuk om te schaatsen bij de Uithof. Dus ik ga jullie een paar schaatsoefeningen laten doen. Dan gaan we eerst in de schaatshouding zitten. In de Uithof bieden we diverse activiteiten voor kinderen aan, zoals het schaatsen. Je kunt de hele zomer schaatsen in onze ijshockeyhal. Je kunt jaar rond skiën en snowboarden en zelfs freestylen. We hebben speciale kartcursussen voor kinderen. En daarnaast zijn er ook diverse activiteiten als airsoft, de klimmuur, bungee soccer, sumo worstelen en diverse spellen. Dan doen we onze knieën naar voren en onze rug een beetje bol en onze armen op onze rug. Dat doet zeer in je benen, hè? Maar in je rug. Nou, als je het heel vaak oefent, dan gaat het steeds een beetje beter. Ik heb een schaatsoefening met de kinderen gedaan. Vonden ze heel leuk en daarna heb ik een toelichting gegeven waarom het bewegen belangrijk is. Dan gaan we onze been opzij. En dan gaan we weer bijhalen en dan doen we die ander. Nou, dan gaan we weer even gewoon rustig even onze benen schudden. Ja, enthousiast. Ze vinden vooral de combinatie sport en spel vinden ze heel leuk. Als je het nou heel leuk vindt om te schaatsen, dat kan bij de Uithof. Je kan ook skiën en andere dingen doen. Karten kun je ook. Hè? We hebben echte kartclinics. Klimmen. Ja, dat vind je leuk. Ja, ze waren heel enthousiast. Ze kennen de Uithof gelukkig al. En ze wilden graag sporten en spelen. Dus we hebben een tijdschrift gemaakt met educatieve teksten, interviews met sporters, spelletjes en ook couponnen waarmee kinderen voor een gereduceerd tarief kunnen sporten bij onder andere de Uithof. Wat wij hebben gedaan om jullie te laten bewegen is, wij hebben een leuk magazine gemaakt. Daarin staan spelletjes, interviews. Daarin staan spelletjes, interviews met bekende sporters, een kleurplaat. En het gaat allemaal, hè. Sporten vinden we belangrijk, maar een combinatie van sport en spel, dat is waar de Uithof voor staat. Dus ik ga jullie allemaal het magazine overhandigen en dan hoop ik dat we om jullie te zien bij de Uithof en dat jullie komen sporten en spelen. Oké, ga ik hem uitdelen. We hebben 50.000 kids magazines gemaakt en die gaan wij verspreiden over ruim 250 scholen in regio Den Haag en Westland. En we gaan de magazines ook verdelen aan de schoolschaatsers die komen, de scholen die komen sporten. Sporten houdt je gezond, houdt je lekker fit. En het is natuurlijk belangrijk, we willen allemaal heel graag heel oud worden. Dus dan is het belangrijk om goed te bewegen, een paar keer per week. Nou, de Uithof vindt het ook belangrijk dat we gezond snacken. Dus ik heb voor jullie allemaal een tomtrom. Daar zitten 7 snoeptomaatjes in. Dus die gaan we ook uitdelen aan jullie. Alsjeblieft, deel jij die uit? Het is wel een beetje zwaar. Lukt dat? We hebben vanuit de Uithof zo net de Kids Magazines uitgedeeld. En hiermee willen we de kinderen stimuleren om te gaan bewegen. En de tomtroms. De Kids Magazines zijn de boekjes met spelletjes, educatieve teksten, interviews met bekendere sporters. En hebben ook de tomtroms uitgedeeld, omdat wij het heel belangrijk vinden dat als er gesnoept wordt, dat er gezond gesnackt wordt. Het Kids Magazine van de Uithof wordt deze week uitgedeeld op alle basisscholen in de regio. Zo krijgen kinderen in de regio volop ideeën om actief bezig te zijn in de zomervakantie. Bijvoorbeeld met een van de sport- en spelactiviteiten in de Uithof. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de Uithof Den Haag.